I mean, so ik kan je nog mijn sjaal voorstellen van ik hoef niet mijn sjaal voor te stellen. We allemaal weet van zich Rottweiler. Oké, right. Je praat van Spider-Man. Ik ga nog mijn face van, dan wijs ik voor jou hoe moe Iron Man. Oké, right. Laatst dat hij moest gepraat van Capital Z van. Die is fokkelsterren en lach je mij staan niet met All-Stars. Die is fokkel basketballs en die koten, maar die jongens staan niet met Jordans. Oké, right. Waar gaan we hier? Die Spansers, wat ik gooi en het komt strijd met mijn kop uit. Was ik die man zijn linker aan dat ik zelf voor gesê het, sy tief fok uit. First time in life wat ik kom meet met een bulldog met een jong bok neef. Die of sy beter jou recht krijg, want daar die eerste ronde bij die Rottweiler nog steeds stok stijf.